De zomer van 2013 kwam aarzelend op gang, maar uiteindelijk kwam hij er. En dat heeft voor jou, René, nog steeds gevolgen, hè? Ja, gelukkig wel. Ik had een zomerhitje met de zwoele zomertijd. Die kwam in juni zo'n beetje uit. En toen is de temperatuur gaan stijgen. Mooi hitje op je naam staan en je merkt daar nu nog steeds de gevolgen van, hè? Want je hebt zomerse plannen, ook al zitten we al bijna aan het einde van het jaar. We gaan even lekker nazomeren in Benidorm. Daar hebben ze me uitgenodigd voor de feestweek. En daar maak ik deel van uit. En dat, kei mooi. Ik ben pas 2 jaar, is eigenlijk 2 jaar geleden met een geintje begonnen. Ja, en als je dan in Benidorm met wat gearriveerde artiesten komt, dus toppie joppie. Dus daar heb je wel zin in. Heb je wel tijd om even naar Spanje te gaan? Want je bent ook druk met je nieuwe website. Die is inmiddels gelanceerd. Mensen dat je nog niet weet, www.feestzangerrené.nl. Dus die zit al een maand of 2 in de lucht. En positieve reacties. Het hoort er allemaal bij, hè. En ben je al aan het nadenken over misschien een winterhit die net zo groot moet worden als je zomerhitje? Of wat zijn de plannen voor de toekomst? Nou, we hebben toevallig gisteren een nieuwe single opgenomen voor de zomer van 2014. Daar wordt in Spanje, in Benidorm, tijdens die feestweek, wordt die clip geschoten. En voor de carnaval ben ik al aan het schrijven op een bestaand nummer. En ik wil nog niet te veel over zeggen, maar het wordt wel lachen.